Je wou wat kwijt hier? Nou, maar dat kan niet. Ik zou heel eerlijk zeggen, tegen deze twee mensen hier. Even deze en die. Hoi, oké, hallo. Wat weet je van één vertellen? Ik heb die eerste keer met hem frisbee gespeeld. Frisbee. Daar kom je pas achter. Heel intensief spel. We waren heel actief bezig. Totdat het een beetje vervelend was geworden. We dachten, laat maar zitten. In ieder geval, ik wou alleen maar kwijt. Volgens mij ben ik echt hard aan het praten. Dat het jammer is dat ik hun vandaag heb leren kennen. Hun? Nee, die is het dus niet. En haar, ja, is het oké. Want anders hadden we veel meer plezier gehad in deze zomer. Maar, waarschijnlijk... Wacht wel even één ding, voordat je gaat... Voor de korte en krachtige vriendschap. Oké, goed. Maar, misschien nog een lange vriend. Maar hier de vraag. Oh, wacht even. Ja, dat moet ook even. Er was heel dingen te proosteren naar je. Oké, maar hier de vraag. Roelin, hij komt volgend jaar terug, toch? Ik zeg nooit nooit. Hè? Zeg nooit nooit. En dan hebben we haar. Wat doe jij volgend jaar? Nu moet ik knippen. Oké, dit gaan we knippen. Oké, nu is het leuk geweest. Dan gaan we verder met eten. Ja, ik heb het helemaal door.